Volgens mij doet De Gea het wel eens, hè? De Gea laat geen muur zetten bij 25 meter of verder, hè? Nee, maar ook, ook die vrije trap van Ronaldo. Hier, niet met Man United, hè, doet hij daar. Ja, doet hij wel. Maar die eerste vrije trap van Ronaldo, de eerste wedstrijd... die gaat er toch nooit in als er geen muur staat? Nee, dan kan hij wel aanzien komen, want er zat niet zoveel kracht achter. Maar die pisbal die komt over die muur en dan kan die pas reageren. Maar ik heb het op Twitter gevraagd aan de mensen. Die zeiden van, daar zetten ze gewoon zelf een... muur. Ja, soms staan er gewoon 15 mensen staan voor de keeper. Maar zo buiten het strafschopgebied schiet hij hem er toch gewoon nooit zo in, Ronaldo? Nou, ik vond dat hij hem, ik vond dat hij hem lekker binnen schoot. Daar helpt de muur bij, hè, omdat de keeper geen uitzicht heeft. Ik ga er nog één keer vertellen tegen jou, Nico, omdat jij het waarschijnlijk nooit gehoord hebt. Ja. Wij hadden die discussie ook bij PSV. Ja. We spelen op een gegeven moment vriendschappelijk bij Steaua Bucharest. En wij hadden gezegd, jongens, we zetten geen muur. We doen een keer geen muur. We zijn 10 minuten bezig. Verbreukel in doel. 30 meter. Geen muur. Dan gaat er een Roemeen achter staan. Wat denk jij? Die schiet hem zo genadeloos hard in de kruis. Dat ik een traan in mijn ogen, jongen. En vanaf dat moment hebben wij een muur gezet bij de aftrap. Bij de aftrap stond er al een muur. Vertelt hij dit verhaal ook op congres? Die gozer, die schoot hem erin. Ik heb dat nooit gezien. Ja, dat was zo leuk. Maar dat zou je altijd zien als je dat afspreekt.